Maar de Oktoberfeest is begonnen in Brunsum. Hè. Alleen, Hoe lang geleden? Ja, dat is zeker misschien al 24, 30 jaar geleden. Mijn beste vrienden heeft en die van Zitters zijn komen kijken, die hebben gezegd, we gaan het doen met de kermis. En die hebben het laten gaan tot wereldgrote. Hè. En in Brunsum zijn we niet weer gekomen als gewoon jongens uit het Zillertal. En op die manier. Hè. Ja, wat jammer. Ja, dat is wel jammer. Maar het is voor ons uniek. Volgende week is in Brunsum. En we kunnen die 2 keer van de ganse week aan de gang hier in zitten. Heerlijk. 4 dagen lang. En ik zeg tegen mijn vriend, ik zeg, die komen altijd Nee, is dat lunchen. Dat is mijn broer. Nee. Ja, echt serieus? Ja, dat is mijn broer. Ja. Nee, dat is niet zo met de camera en Oké. dingen en zo. Hè. Maar zeg maar tegen mijn vriend, die gaan naar München. 4 dagen. En dan komen ze terug en zeggen, jongens, wie waren in München? Dan zeggen ze, Fik, zo druk, 500.000 lui waren op de been. We kosten bijna niks krijgen in de tent. En ik zeg, wat heb je goed gegeven? Ja, ze hebben met slapen, drinken, eten. 1500 euro. Ik zeg, kom nou Sittard. 5 dagen, 95 euro. En hier de hele dag, ja. Schengen en gang. Heerlijk toch? Ja, 4 dagen 95 euro, maar dan hebben ze nog niks gedronken volgens mij. Hè? Nee. Daar hebben ze nog niets gedronken. Maar ook dat gaat hartstikke goed in Sittard. Dat is, het zijn liters, het zijn halve liters. En, Maar huurde ik dat nou goed, Vic? ja, Fik. Ja. Maar Vic, leed het aan mij of ziet Vic eruit als een Duitse slagerster? Ja, dat is... ik doe wel vaker Duitse slagers. Hè. Ik treed op als Heino en ja, DJ Uzi en ja. Maar alleen in die kleine gelegenheid. Hè. Alleen gewoon Vic. nog goed en ouderwets en gezellig is. Hè. Nu we toch in een kleine gelegenheid zien. Hè? Deze vernemers. Ja, de mux zelf kiezen wat. Ja, Maar pak even die moment en gooi er even een refreintje. Ja. Freddy Quinn, Ja, Geer. jongen, kom wel weer. Ja, wat zou we eens doen? Of wat hebben we nog? DJ Uzi, zitten er nog nummers van. Ja, wat zou we eens doen? Hoe zou we eens vergaan? Junge, komm bald wieder nach Haus. Junge, Fahr nie wieder hinaus. Ich mach mir Sorgen um dich. Ik ook. Denk nicht an morgen, denk nur an mich. Hey. Hey jongens, leuk dat jullie een keer gezien hebben. Nee, direct ertussenuit Oh, gewoon. Want sorry. ik zeg, Ja, ik zeg ja. van alle dagen. Alle dagen. Ja. Echt alle dagen heen. Alle dagen ben ik hier. Ja. Van vrijdag en tot woensdag. En dan heb ik 1 dag rust. En dan vrijdag, zaterdag, zondag in Brunsum. Dat is, ja. Ja, en Brunsum is, ja, dat is... Het gaat kleinschaliger, maar echt de Oostenrijkse, de Zillertaler komen, de Schürzenjäger komen. Die gaan echt voor die Oostenrijkse bands die wat, ja, de Zillertaler. Maar dit kent dus als Broensemer jong. Maar best echt een... Ja, ik ben echt een Broensemer jong. Ja. Kent zich dus het beste van 2 werelden meemaken. En heen absoluut. en door. Ja, absoluut. Dat is zeker waar. Ja. Maar ja, we weten, Sittard staat in de top 10 hè, van de Oktoberfeesten in de 9e wereld. plek, hè? 9e plek. En dat vind ik zo geweldig om dat mee te maken. Op 15 kilometer afstand van Broensum. Hè. En dan is heerlijk Sittard. En dan gewoon 3 dagen Broensum. Hè. Heerlijk toch? Ik vind dit toch echt wel, dit is toch wel een van de mooiste cupjes die we vandaag zijn tegengekomen. Nee, maar dat zuurt er echt goed alsof ze hier toezuurt. Ja. Maar hoe lang is die al? Die liefde voor dat volkstuur. Nou, ik kan het gaan vertellen, en dat is wel een heel emotioneel verhaal. Mijn allerbeste vriend, Fred Jansen, die had het idee in Brunsum om met 3 jongens naar Oostenrijk te gaan.
en om Oostenrijkse muziek naar Brunsum te halen. En dat is ermee begonnen. En ja, helaas is op 64 jaar leeftijd is er gestorven. En, maar ik ga niks met Oostenrijkse muziek. Ik ga meer met hard rock, AC/DC ja, en dat gebeuren en wat voorzien. En die heeft niet gezegd, we moeten luisteren naar de Schürzenjäger. En we moeten luisteren naar dat zachte Oostenrijkse gebeuren. En die heeft me naar de tent gehaald en die heeft me gekleed en die heeft gezegd, was ik dit halen, was ik dat halen. En zo is het gekomen. En nu ga ik ook eigenlijk elk jaar, en zeker in Brunsum, voor mijn beste vriend, dat hij dat heeft klaargespeeld om dat naar Brunsum te halen. En mij vertrouwd te maken met de Oostenrijkse muziek, dat vind ik geweldig. Maar die is op 64 jaar leeftijd gestorven. Wie lang geleden is dat? Ja, dat is maar een paar jaar geleden. Dat zal een jaar of 4, 5 geleden zijn. Ja. Als het die zijn, dat is het niet, denk ik. Ja. En Fred, die ging naar het Zillertal, die ging naar de Schürzenjäger, die ging ook naar die open festivals. Ja, dat is zo, dat is je 80, 100.000 man, dat weet ze ook. Maar bist je toch inmiddels ook al geweest? Nee, toch niet. Maar ik ben wel eens in Kufstein geweest en ik ben wel eens, als ik van richting Italië ga, dan zet ik de auto altijd even links aan de kant, daar die Kufstein in het Zillertal. En dan, ja, dat vind ik geweldig. Dat is, ja, ik ben er wel van gaan houden, dat is absoluut wel. Ja. En ik verheug me echt, ja, net zoals met de carnaval, maar de Oktoberfeest is waanzinnig. Zo mooi en zo leuk. En die broer is net zo'n liefhebber als die? Ja, dan heb ik een beetje met en die gaat met en die vindt dat ook wel leuk. Maar die vind het leuker, dan ga je maar naar de carnaval in Maastricht en dat vind ik maar die vindt het ook wel heel erg leuk. Ja. Gewoon in Brunsum de Lu, net zo mooi gekleed als hij? Ja, de eerste jaren, als ze dan Oostenrijkse kledij aan heeft, dat viel ze echt op. Dat wordt 10-20%. En nu, zelfs in Brunsum, merk ik gewoon dat als ze in de tent staat en dan kijk ze om zich heen, ja, 90% is gewoon een Oostenrijkse kledij. En de lui laten het zich het kosten, kopen gaat moois. En die denken, oh, je kunt dat nog een dag met de carnaval aandoen. En ja, lekker 3 dagen ja, met Oostenrijkse kledij. Hoe ziet de rest van de avond er nou uit voor u tweeën? Ja, voor begin hier altijd op de hoog, ja, met ding. En vanaf 7 uur, 8 uur kunnen we in de brandwijze tent. En we hadden 2 paspartout van, ja, dus we kunnen aan de gang. Maar we kijken nog even naar de optocht. Die zou om 7 uur zijn, dus we maken er niet chic over van. En wat is voor die het hoogtepunt? Ja, dat is eigenlijk maar Rimpelpop. Rimpelpop is ja, daar hou ik ook van. Dan mag ik tegenwoordig ook al binnen. Ja, weet je wat het is? Als je daar bent en dan denk je, ik kan zo naar 24 jaar komen. Ik kan met nu. En dan zeg ik, sorry, maar een mooie vrouw wie oud is het? En dan zeg ik, ja, ik ben 83, 84. En dan denk ik, ja, ik kan nog 20 jaar komen. Hè. Dat geeft wel een lekker gevoel. Hè. Dat is wel mooi. Ja. Maar wat ik het mooiste vind aan Rimpelpop, is dat het oorspronkelijk is opgezet voor de oude vandaag. Hè, om die een fijne middag te bezorgen. Ja. En dat is zo'n gezellig evenement, waar nooit iets gebeurt. Dat inmiddels een trekpleister voor jong en oud is geworden. Absoluut. Ja. Ja, en dan zie je, en dat heeft me ook goed, dat de jeugd het opneemt, hè, en dan verwijten met de carnaval ook. Hè. Als de jeugd het opneemt, hè, dan is de toekomst verzekerd en dan blijven die ook geenthousiasmeerd en dan blijven die ook komen en dan blijven die zich ook verkleeden. Ik zie het in Brunsum met de carnaval, maar ik zie het ook met de Oktoberfeest, het is gewoon geweldig. Ja, maar de kent toch 20 jaar vooruit? Ik ken nog 20 jaar vooruit, ja. Maar hoe helst ik dat in godsnaam vol? Ja. Al die dagen achter elkaar. Is dat op die naar bed toe gaan? Ja, is dat 's morgens beginnen met een stevig ontbijt? Ja, dat... Ja, je moet zich een beetje voorstellen met marathonlopers. Ik weet gewoon, als de avond begint, dat ze rustig moest doen en dat ze... En ik zeg maar altijd tegen mijn vriend, ik zeg jongens, van 10 glazen bier hebben ze meer lol en dingen als van 30 glazen bier.
En drinken, we pakken zo 4 glazen bier en dan pakken we weer een glas water tussendoor. Zo zit je voor zo erbij. Ah, En de mos, en anders met carnaval ook. Anders hield ze dat gewoon geen 4 dagen vol. en de broers letten op elkaar. Ja, zeker weten. Ja, daar let hij goed op bij. Ja. En dat wordt steeds leuker. Ja. En de werd ze altijd de weg naar Hoes te vinden. Ja, zeker. Dat ik heb altijd gekozen. Ik heb nog één vraag. Ja. Ik heb al een paar keer gekeken naar dat speltje, maar wat is dat nou eigenlijk? Ja, dit spelletje, dat één keer per jaar, dan ga ik naar de Vagerzee. Onger in Velden, aan Wurterzee. Ja, dat is in Oostenrijk. Hè. Want dus de komt toch in Oostenrijk. En ik kom zeker in Oostenrijk, één keer per jaar. En dan is zo het internationale Harley Davidson treffen. En ik ben een vervent Harley liefhebber. En één keer per jaar zijn we een week in Velden. En dan gaan we naar Klagenvoort en dan gaan we kijken voor Oostenrijkse kledij, voor die show.